Frikandel, die lust ik wel. Beetje saus erbij en een beetje snel. Ah! Oh. Nou, als je zich afvraagt hoe het met Benny gaat, echt in 1 minuut, helemaal geweldig, echt waar. Mag je wel frikandelletje met mayo? Nee, mayo doe maar, ja. Oh, ja. Daar word ik al zo vrolijk van, hè? Oh, mijn dagelijks frikandelletje, ja. Daar kijk ik de hele week aan naartoe leven, weet je dat? Goh, en je weet wat ze zeggen, hè? Beter 1 frikandel in de buik dan 10 in de lucht, hè? Ja. Goh. En ben je met een beetje boter op dat broodje? Nee, ik ben aan de lijn. Doe maar niet. Nee, doe maar niet. En je mag gezellig hier opeten, hè? Ja, hier opeten. Ja, dat weet je, hè? Ja, dat ga je maar. Hier zitten hoor. Lekker zonneke. Oh. Zo, die kant hoef je niet los te trekken, alleen maar ellende. Oh.